Ik doe de groeten vanaf Lego World. Mijn naam is DJ B. Ik ben Irene ten Katen, dat moest ik zeggen. Hallo, ik ben Joey en ik kom uit Breda en ik doe de groeten aan iedereen die ik ken. En ook aan Frans Bauer. Ik ben Jos en ik doe de groeten aan mijn vader en mijn moeder enzovoort. Ik doe de groeten aan mama, papa en aan Jos. En ik doe de groetjes aan mijn allerliefste opa en oma. Nou, ik ben Bram en ik kom uit een hele leuke stad genaamd Halsteren. Wij doen de groetjes aan Mandy. En wij willen de groeten doen aan opa en oma. Ik ben Daniel en ik kom uit Nijmegen en ik doe de groeten aan papa. Ik ben Bjorn en ik kom uit Nijmegen en ik wil graag het groeten doen aan mijn vader. Mama, wij zijn in Nederland vandaag. We willen de groeten doen aan papa en mama. Doei! Ik ga mijn oma groetjes zeggen. Dankjewel. Dat was de verslaggever Bram Stellinga.